Nou, dat ben ze, de gruttige wijn. We rennen nou even naar de miniatuurgewijn. Die tjen je als proef, om ze hebben natuurlijk voorbeeld nodig van hoe er van het liedst naar grut wordt. En die liet ik je hem nou even zien. Hier is de miniatuurgewijn. En die worden nou maken in het grut. En het is de bedoeling dat als ze straks kleer binnen, dat liet ze bij een of de volwassen meisjes als ze naar de fontein zuggen, dat ze dan ik even zitten kennen. Dus de gewijen wil ik maken dat het professor is, dus ik een zitbankje is. Ik zat je mee, Michel. Nou, zij kennen straks de benen en de volwassenen mooi op de gewijen zitten. En die kennen natuurlijk mooi naar het beeld, de fonteintje. Wij meiden die hielpen meubels al vanaf 1890. Wij binnen nou de vierde generatie die dit doet. En het leuke hieraan wat ik de connectie met de fontein is, dat wij ik meubelmakers binnen. Wij doen houtsnijwerk, draaiwerk, dus we maken de kosten, tafelstoelen, maken we alles zelf. En het heel verschilderwerk is bij menig publiek wel bekend. Maar een stapje waarom van de meubels maken, dat vaak net. De fontein is eigenlijk baseerd op het oude wapen van Hielpen. Het is de levensboom om Jermen terug, eigenlijk de hert en de hinde, wat ik dus Hielpenwapen is. En daarvan maken wij eigenlijk de gewijen van de hert, in ieder geval de hert en van de hinde. En de levensboom die stiert in het midden centraal, met de voegeltje erop, waar eigenlijk de uitbeelding ik weer is als fontein. En nou, een beetje van de voegeltje wat bijvoorbeeld straks in de levensboom weer omkomt, is weer een connectie met ons Hielpen schilderwerk, wat wij van oudsher of jouwere generatie duggen. Komt daar het voegeltje ik weer hiervoor, het een mythische betekenis. En dat voegeltje krijgt dus een uitdrukking in die BM dus weer. Nou, zijn we zeggen, de houtbewerking van de gewijen. De staalconstructie is nou klaar. Nou, dat wordt opgebouwd met lagen hout, als het ware, eromheen. Mijn broer Johan Staalman is nou bezig met de verlimming van houtstikken. Met de meiwerker Roelen van der Werf. En het wordt heel bijzonder, want zijn we hier nou zeggen, is het nog maar iets. Het begin eerder. Maar het is de bedoeling, als straks klaar is, dat het mooie ronde vormen krijgt. En als dan straks ik op het plak leidt wat is, dan kan de bijen er ik op zitten.